Ja, Jelmer de Vries. Eigen optreden in eigen dokkum. Hoe weer dit? Ja, fantastisch natuurlijk. Al die mensen langs de kant, dat weer fantastisch. Gewoon een hartstikke mooi druk. Altijd een van de mooiste dagen voor die voor mij. En wat wil je nou het noemen wat het mooiste bracht voor die? Ja, weet je, dat is op het moment engelbewaarder natuurlijk. Hè. Daar kun je eigenlijk net omheen op. Nou, mooi vind je nog net. Maar het weer een feestje langs de kant. Misschien liet je hem dat nog wel zien. Hartstikke leuk. Zou je heel maar één ding willen zeggen? Dat ik mijn leven lang bij jou wil zijn. Mijn hart dat slaat op hol als jij. Een optreden op Elfstedentocht op de Ziel of dit optreden op Admiraliteitsdag? Ja, nou, dat valt me een beetje mee. Maar Elfstedentocht voor iedereen machtig natuurlijk. Dus ja, dit is prachtig. En dat hoor ik. Dus ja, beide prima.